Het Oranje Comité Venray heeft een uitgebreid programma gecreëerd. Het wordt weer feesten ter ere van onze jarige koning. Op het Gouden Leeuwplein is de Koningskermis opgebouwd. En op het Schouwburgplein kunt u in de vroege uurtjes terecht voor de kinderrommelmarkt. Verder op de dag is het genieten van dans en muziek. Op het Henseniusplein zal het vanaf 9 uur 's morgens druk zijn. Dan start de kindermarkt. En om 1 uur zijn er diverse kinderactiviteiten georganiseerd. Vanaf 4 uur is het genieten van bier, beats en bites bij proeflokaal Goesting. Ben erbij, want er is van alles te zien en te beleven. Op de Grote Markt zal het met zang en dans heel gezellig gaan worden. Met dansdemonstraties, muziek en voor de mensen die van een weids uitzicht houden is het mogelijk de toren van de Grote Kerk te beklimmen. Verder zullen er in het centrum vanaf 1:30 joekskapellen te zien en te horen zijn. En er is om 7:30 in zaal Anno 54 een Koning Bridge Drive. Proosten op de koning, dat doet Café Hulsman op 27 april met iedereen. Met een overdekt terras, een dansvloer, zang van Suzanne Spreeuwenberg en muziek met de DJ's Nick en Stan is feest gegarandeerd. Tijdens het weekend van 27 en 28 april is in het Helder een bijzondere trio-expositie te zien. 3 regionale kunstenaars, Josine Pepers, Adriaan van Rossen en Gijs van Lanen zullen hun werken tijdens dit weekend tentoonstellen. Na een periode van 25 jaar is de uniformering van schutterij Het Zandakker Gilde Sint-Jan Venray vervangen. Op zondag 5 mei kan iedereen om 1:30 op de Schuttersweide tijdens het jaarlijkse koningsvogelschieten kennis komen maken met de nieuwe uniformering. In Heide wordt op zondag 12 mei, tevens moederdag, voor de tweede maal het Rabarberfeest gehouden. Dit jaar wordt de happening uitgebreid met allerlei activiteiten voor jong en oud. Ook worden er opnames gemaakt voor Nederland Proeft. Om er een groots weekend van te maken is er op vrijdag 10 mei op het Dorpsplein een avondvullend programma waar een 4-tal buurtredners zullen optreden. En op zaterdagavond 11 mei zal een live band in de feesttent een feestavond verzorgen. Literair Café Venray is een stichting die 26 jaar geleden is opgericht met als doel mensen meer kennis te laten maken met de Nederlandstalige literatuur. Op 16 mei 2019, op een donderdagavond om 8 uur, komt Koen Peters naar Venray. Koen is een Vlaamse auteur, die is vanaf 2018 is hij fulltime schrijver. Eerst combineerde hij een job met zijn gezin en het schrijven van boeken. En in 2017 won hij de ESI Literatuurprijs voor zijn boek De Mensengenezer. Dit boek gaat over Congo, gaat over de Eerste Wereldoorlog, gaat over de zoektocht en gaat ook over geesten. Een bijzonder boek en een bijzondere schrijver. Ja. In de pauze zal Roy Boek hier ook aanwezig zijn met een aantal boeken van Koen Peters. En die zal hij dan ook signeren. Er is dan ook een mogelijkheid om de boeken te kopen.